De Caravana-beurs in het WTC Expo in Ljouwt is woensdagmorgen weer iepen. Onder mij snijn kunnen bezoekers genieten van alles wat dan ook maar te krijgen had mij kamperen. Dit hier binnen er allerlei nieuwe onderdelen, waaronder een campingplein. En dat is een wichtig onderdeel. Bezoekers vinden het gewoon heerlijk om een kampeervakantie uit te zoeken en graag in contact te komen met de campings of met de eigenaren, want die staan hier ook zelf. Om toch weer even dat contact te hebben met de bezoeker. Ja, en het is ook een stukje, ze zijn wel eens bijvoorbeeld al geweest op een camping en dan willen ze even dat contact weer hebben. Dus het is een soort relatie ook even onderhouden. Gewoon even gezellig bijkletsen. Camping De Wetse uit Wiesel zit ook op de beurs. Maar willen de meesten in Friesland wel op vakantie in eigen regio? Er zijn toch wel Friesen die bij ons een weekendje of een week bij ons op een camping staan willen. En die komen toch uit Friesland. De meeste mensen zie je een camping voor de rust en de ruimte. En bij ons zijn vrij grote plekken. We hebben geen genummerde plekken. En die kunnen ze zo mooi vrij staan. En dat vinden ze heel mooi in Friesland. Ad en Annemiek bezoek je al jarenlang de Caravana-beurs. En binnen bliet mij de extra toevoegingen. Vorig jaar was het wat beperkter, want toen was deze ruimte er niet bij. Dus toen was het aan die kant en ontzettend druk. En toen was het wel dat ik dacht van nou, ik heb het wel gezien met al die mensen waar je dan tussen stond te schuiven. De Wetse is de enige camping op de beurs uit Friesland. Maar net de enige Friesen. Simeon Hoekstra verhuisde een berilien naar Denemarken voor het oernemen van een camping. En pakte het aanbod van een stand op de beurs dan ook gauw aan. Wij zijn eigenlijk benaderd via Facebook. Ze vragen wie dat ik gewoon graag Deense campings had hier op campingbeurs. En toen werden onze namen eigenlijk naam terug gasten die beurs binnen best. En zijn van misschien is dat wel eens voor je. Het is spannend. De eerste keer dat we op een campingbeurs zitten, dus even aanwatsen hoe dat is. En ja, ik ga het mij maken.